Het verkeer raast nog Goede Bregen, maar net lang meer. Om zo'n uur jonkje te dik dicht en dan kan ze hier aan de slag. Het ligt al een tijdje klaar. En daar aan de rechterkant, waar een hele hoop gele auto's staan, daar vindt de aansluiting plaats op de bestaande Drechterweg. En om die aansluiting op de bestaande Drechterweg te maken, moet het verkeer eraf. En dan na het weekend rijdt iedereen hier dus over dit nieuwe stuk Drechterweg onder de viaducten door. Dus niet meer wachten voor het stoplicht? En niet meer wachten voor het stoplicht inderdaad, niet op de Drechterweg zelf. Het is natuurlijk nog niet de eindsituatie. Hè? Het is wel een tussensituatie, maar goed, toch wel een belangrijk moment dat er een belangrijk stuk van de weg in gebruik wordt genomen. Ik bij het aquaduct, het werken. Heel dicht in de dikke hoorn zullen ze daamwanden plaatsen. Dat is een stuk veiliger om te doen, dat er geen auto's voorbij rijden. We hebben het wel een paar keer vaker gedaan, dus in die zin is het misschien een appeltje-eitje qua draaiboek. Maar het is natuurlijk toch altijd spannend. Een belangrijke weg die wordt afgesloten. Voor heel veel mensen heeft dat gevolgen. Dus we hopen nou toch dat het in de communicatie goed is gegaan. Dat iedereen een beetje weet waar hij precies wel en niet langs kan. S'nacht de nacht, dan wordt het werk die in wijzen. En dan kunnen de eerste auto's er man niet om betiet bij Del rijden.